spugen het uit. Maar dat uitspugen gebeurt met een enorme kracht. En daarom wordt die veerboot vooruit geduwd. Om je nou een ideetje te geven van de hoeveelheid water die waterjets uitspugen. In 2 seconden kunnen ze een Olympisch zwembad vullen. Nou, een Olympisch zwembad, dat is 30 meter lang. Of nou, misschien zelfs wel 50 meter lang. En dan 25 meter breed en dan 3 meter diep. En dan dus 3 maar 25 maar 50. En dan in 2 seconden. Nou, hoeveel emmers zouden we daar dan niet in vullen? In 1 dag op en neer naar Engeland. Het is er gelukt. We gaan de munten tellen van... En dan gaan we nu de munten tellen. Wat gaan we doen? De Nederlandse producten, neem bijvoorbeeld een klomp, moeten verscheept worden van Nederland naar Engeland. De Engelse producten, neem bijvoorbeeld een bolhoed, moeten van Engeland naar Nederland verscheept worden. Het team dat als eerste alle producten aan de andere kant van de Noordzee heeft, die heeft gewonnen. En dit alles speelt zich natuurlijk af in het water. Zijn jullie er klaar voor? Ja! Daar komen de boten aangestoomd om de Noordzee. Klaus de 6, rood heeft de 7. Het is spannend. Een band, hè? Zo 8 uur met elkaar op een boot. Ze zijn vrienden geworden, maar helaas, Delft was ietsje trager, maar hele goede tweede. Geef ze een applaus! Yeah! En dan staan hier de winnaars, Lilian en Raymond uit Spijkenisse! Yeah! Met de beker, die is van jullie, proficiat! Hier gaan ze nu zwemmen. Ik ben